Goedemiddag. Goedemiddag. Je ziet even lekker noffelijk op het bankje. Wij zitten noffelijk, ja. Het is mooi waar, net te dichtbij, hè? Nee, hè? Ja. Want wat hing je bij het eind? Ja, we zijn in Gastelaan. Prachtig, mooi hier, hè? Bosk, wetter, alles is hier een beetje verzoend. En warmte en droogte. Ja, droog. En wat wien jou aan het doen? Ik ben maar gas op het hier bezig. Maar ik ben al net zo jong meer, dan moet ik even rusten. Ja. En dan ga ik even op het bankje zitten. Zo. Ja, mooi nou. Want hoe oud ben je jou? 90 hier. Ja. Ja. Ja, dat is al een mooie leeftijd, hè. Ja, ik ben altijd timmerman geweest. 43 jaar lang. Bij de firma van der Veer in Santel heb ik nooit Noorbaas gehad. Nee. Nee, dat heeft voldoende wel aardig goed. Ja. En jou geniet je nog volop van het leven? Ik geniet je bij mij 58 hier in de voet komt. Dus dat is al prachtig nou. We hebben wel genoten ervan. Maar ik kan nog net meer fietsen. Nee, dat is moeilijk. Op en af stappen. En je moet net omvallen. Nou. Nee. En ik heb wat artrose in de voeten. Ja, dat, ja. Dus je vermaakt je en overal wat op en om het hiem. Ik ben wat op het hiem in beweging. En dan maar die corona, maar die virus, ja, dan zit je thuis. En wij zijn de vrouw die is een rondje om. Tot ze metjes dan even. En dan, of ja, dan is het een beetje minder moeilijk als je ellendig bent. Hè? Ja. Dat wij je nou eigenlijk een 65 hier wennen. Ja. Ja, hier een prachtig plakje. Ja, we hebben een mooi uitzicht. Nou ja, zijn we daar. Het mooiste dat komt vanzelf wel omheen. Hè? Dan wordt het wat minder. Maar fijn, dat is maar een kofke. En dan, ja, dan geniet je van de omgeving. Nou, ja. Maar wij wensen jou nog een hele noffelijke dag. Ja, dankjewel. Ja, nou, dat zal wel lukken. Dan rustig gewoon. Ja.